Koper wordt al eeuwen gebruikt in drinkbekers, waterflessen en zelfs tongschrapers. In deze video geef ik je tips over het poetsen van koper. Namaste, ik ben Janine van Spieru. Koper is een prachtig geel, rood of oranje glanzend materiaal dat een helende werking zou hebben. Laten we gaan kijken hoe je jouw koperen tools het beste kunt onderhouden. Door invloeden van buitenaf, zoals lucht en water, kan koper dof worden of kan zich zelfs een groene laag op het koper vormen. Het goede nieuws is dat deze laag, ook wel edelroest genoemd, het materiaal van verdere beschadiging door roest beschermt. Maar als je liever glanzend dan groen koper hebt, is het toch zaak dit schoon te maken. Koper wordt al sinds eeuwen in India gebruikt voor bijvoorbeeld waterbekers of flessen. Het materiaal is namelijk niet alleen een waardevol mineraal die je lichaam nodig heeft, maar dit stofje zou in theorie ook antibacteriële en zuiverende werking hebben. Daarnaast zou het je pH-waarde in balans brengen, de opname van voedingsstoffen en mineralen stimuleren en zou het gifstoffen uit je lichaam verwijderen. Naast drinkbekers en waterflessen maken ze in India zelfs tongschrapers van het materiaal. Belangrijk is om deze tools goed schoon te houden. Maar wat als het toch dof wordt of groen uit begint te slaan? Laten we eerst kijken naar koper dat dof geworden is. Koper kan dof worden door zwavel in de lucht. En dit noemen we ook wel oxidatie. Door oxidatie zouden er zwarte vlekken op het materiaal kunnen ontstaan. En om te voorkomen dat dit verder uit de hand loopt, is het belangrijk om koper regelmatig te poetsen. Koper poetsen met azijn en zout. Mix het zout beetje bij beetje met azijn en roer het tot het een gladde pasta is geworden. Dep nu een doek in de pasta en wrijf deze over het koper. Poets voorzichtig de zwarte vlekken weg. Zitten er deukjes in, dan zou je een tandenborstel kunnen gebruiken om deze met de pasta schoon te poetsen. Spoel het koper schoon en laat het drogen. Koper poetsen met baking soda, waar dit wondermiddel al niet goed voor is. Maak een badje van 200 ml heet water en 2 eetlepels baking soda. Dit kan meer zijn voor grotere voorwerpen. Dompel jouw koperen tool onder en laat het 5 tot 10 minuten weken. Spoel het koper daarna af onder de koude kraan. En droog het af met een theedoek of keukenpapier. Al deze manieren zouden goed werken als je koper dof is of zwarte vlekken heeft. Maar wat als je koper inmiddels groen uitgeslagen is? Als koper helemaal groen is uitgeslagen, dan is de oxidatie zelfs tot in het materiaal getrokken. Dit kan moeilijk schoon te maken zijn en soms ziet er niets anders op dan het materiaal te polijsten met een polijsmachine. Dit kan goed werken, maar als je dit te vaak doet, dan kan het zijn dat het koper zijn waarde verliest. Daarom zou je eerst deze manieren om schoon te maken kunnen proberen. Koper poetsen met cola. Misschien ben je helemaal verbaasd, maar misschien heb je ook wel eens eerder van cola als wonder schoonmaakmiddel gehoord. Koper even laten weken in een badje van cola zou ervoor kunnen zorgen dat je het daarna prachtig glimmend op kan poetsen. Koper poetsen met tandpasta. Het is belangrijk witte tandpasta te gebruiken, want gekleurde gel tandpasta werkt niet. Poets het koper op met tandpasta en een oude tandenborstel of doek. Verder is het belangrijk om jouw koperen tools tussen gebruik door goed schoon te maken, ook als het niet groen of dof is. Dit kan met een beetje warm water en een milde zeep dat het materiaal niet aantast, bijvoorbeeld Marseille zeep. Heb jij nog een andere manier voor het schoonmaken van koper? Of heb je nog vragen? Laat het mij weten in de reacties onder deze video. Wil jij nog meer zinvolle tips en tricks informatie niet missen? Abonneer je dan op ons kanaal. Namaste.